Hallo jongens en meisjes uit Dokkum en heel Noordoost-Friesland. Ik heb niet iedereen gehoord. Zijn jullie er klaar voor? Hebben jullie zin in wat bouwpower? Ik heb heel veel energie gekregen van de kinderen die zo aan het luisteren waren en het bijzonder vonden. En de reacties die we kregen, dat er echt iets gebeurt. Er is echt iets gebeurd vandaag in deze zaal. Wat ik belangrijk vind is dat een kind het gevoel heeft, ik ben wat waard. Ik kan wat en misschien heb ik het nog, weet ik nog niet precies hoe het werkt, maar dit zit erin. En als ik het maar doe, als ik het probeer, dan kom ik ergens. En dan kom ik vanzelf ergens uit. En als ik het vertrouwen heb en een beetje de ruimte krijg, ik kan het. Het gaat erom dat kinderen een plek vinden waar ze kunnen floreren. Daar gaat het om. En ik denk dat die mogelijkheden behoorlijk groot zijn hier in de regio. En ik vind het fantastisch dat alle gemeentes hun schouders hieronder hebben gezet om dat duidelijk te maken aan de kinderen. Wat vond jij van dit project? Een heel goed project, want je kunt ook heel veel leren om je doel te bereiken. Heb jij een doel? Om techneut te worden. Omdat mijn vader zelf ook techneut is en ik vind het heel interessant. Ik zou graag een neurofysioloog worden willen. Ik zag eens op internet wat het budget. En toen zag ik dat een neurofysioloog meest kan helpen met sleepproblemen. Het is eigenlijk het talent ontdekken, want die ben eigenlijk, nou ja, die ben nou natuurlijk naar school, die ben bezig met een opleiding. Maar we gaan al onze dromen, we gaan al onze talenten, maar dat komen we nou straks efter. Het is juist heel goed om te praten, want ja, ik ben natuurlijk ook iets later iets worden. Ik zit nou ook in de muziek van de klas, dat ik vroeger nooit bedenken kent, want we ging er nooit door. Maar ik ging vroeger al als best zijn. Ik wil weten van waar ken ik straks heen en wat mag ik worden en wat ken ik straks. En dat ben ik maar erbij met de wanden. Ik vond dit op zich wel belangrijk, want ik heb nou natuurlijk wel wat geleerd daarvan. Ben je nou anders gaan kijken naar jouw toekomst door dit project? Ja, wel een beetje. Ik heb nu wel geleerd hoe je verder moet bouwen en niet zo in één keer blijven zitten en zo van, ja. Wij talent, bouw aan je toekomst! Hey.